Ik kan niet slapen. Ik wil niet slapen. Straks komen de monsters. Onder mijn bed zitten ze altijd. Rustig maar, zegt mijn moeder. Ik jaag ze wel weg. Onder je bed vandaan, uit je kamer, weg bij jou. Ze haalt een bezem. Ik durf niet te kijken, maar ik hoor haar roepen. Fort, weg, nu! Nu is het goed. Nu kan ik rustig gaan slapen. Maar dan bewegen de gordijnen ineens weer. Het raam zat toch dicht? Zijn ze teruggekomen? Mama, help! Mama! Ik ben niet de enige die wakker is. Rabbi Yehuda Leib uit Praag leest de sterren. Vreemd. Er vallen kometen en sterren uit de lucht. Dreigt er onheil? Valt grote beer kleine beer aan? Zijn de engelen in paniek? De hemel weerspiegelt angst. Er dreigt gevaar. Dat staat in de sterren geschreven. En in de boeken. Het Joodse volk wacht een ramp. Een oude vijand van de Joden steekt de kop weer op. En dreigt ons als een monster te verslinden. Riboino Shalom, Heer der wereld, help! We bidden tegen de spook. Ik bid in mijn bed, de mannen in de synagoge. Bidden helpt echt! Hemelse Vader, jaag die spoken weg! Ik doe de deur van mijn kamer op slot. Die monsters komen er niet in. Ik stop mijn hoofd onder een laken. Ik ben er even niet, ik ben in mijn tent. Mijn laken is een gebedsmantel. Mijn bed. Een huis van gebed. Mijn kamer een ghetto. Waar geen monster me te pakken kan nemen. Ik ben veilig. Ik moet gewoon aan leuke dingen denken. Een hofnar, een clown, een circus. Maar ik zie alleen een vreemde koning. En die is niet grappig. Die is bloedserieus. Hij schrijft iets. Wat? Een dwangbevel. De Joden liegen en bedriegen. Joden stelen als de raven. Het is niet waar. Maar hij gaat nog verder. Joden doden christenen. Joden zijn geen mensen, maar beesten. Hij liegt. Ik ben geen beest, ik ben een jongen. Binnen een maand moeten de Joden stad en land verlaten. Hem en anders. Anders wat? Dreigt er onheil? Het noodlot? Wacht ons de dood? Ik wil bidden, maar ik vind ineens geen woorden meer. Ik ben alleen maar bang, bang voor mijn angst. Bang voor die donkere kamer van binnen. Ik moet naar binnen. Maar ik durf niet. Rabbi, wat bent u aan het doen? Ik maak een monster. Maar waarom? Om ons te beschermen. Tegen het monster van de Jodenhaat. De zwijn te zwak, te klein. Daarom hebben we een groot en sterk monster nodig, een golem. Rabbi, wilt u monsters met monsters bestrijden? Geweld met geweld beantwoorden? Dat is vraag om ongelukken. Heb jij een beter idee? We moeten vluchten. Vluchten kan niet meer. Het is te laat. Ik moet mijn volk redden, zoals Mozes deed. Hij pakte zijn staf, splijtte de Rode Zee en ging voorop voor zijn volk uit. De muren van ons ghetto zijn niet dik genoeg, onze gebeden niet sterk genoeg, de hemel zwijgt. Stof uit stof, aarde uit aarde. Een vormeloze homp, een golem. Zo pakte de schepper ooit een grote bonk van klei. Een schiep, een romp, armen, benen, een hoofd, een wezen. En daarna blies hij de levensadem in.
boetseren, dat kan een kind, dat kan ik ook. Maar wie blaast de ruach? De adem. Dat kan alleen God. Of de duivel. Astaroth, prins van de hel, wat is het geheim van leven en dood? Maak het bekend, geef ons het woord, het magische woord dat leven schept in mijn monster. Het heilig woord dat adem geeft aan mijn golem. Niet doen, Rabbi, u speelt met vuur. Vuur heb ik nodig, net als water, aarde en lucht. Hemel en hel, kom hier samen. Schep leven in mijn golem. Dat is het woord dat leven wekt. Stop dat woord in een amulet. Stop het onder de knop. Kun je zo een monster aan- en uitzetten, wanneer je maar wilt? Met één heilig woord in een magisch amulet. En je beheerst leven en dood, je hoeft nooit meer bang te zijn. Het leeft! Het leeft! Waar ben ik? Wie ben ik? Wat doe ik hier? Wie zijn jullie? Wat kijken jullie bang? Je bent een monster! Ik heb je gemaakt! Van klei! Je bent een golem! Luister, van nu af aan ben jij mijn knecht, mijn slaaf. Je doet wat ik wil. Golem, loop. Je luistert alleen naar mijn bevelen. En ik beveel je nu, stop. En nu, draai. En terug. Loop. En ik beveel je geen mens met een vinger te krenken. Niemand aan te vallen, niemand te doden. Stop! Je mag alleen mensen beschermen, hoor je? En als je niet luistert, dan zet ik je stil. Dan trek ik bij jou de stekker eruit, begrepen? Ja, ja. Een monster als waakhond. Alsof honden altijd luisteren. Zit! Af! Braaf. Tot ze niet meer luisteren en hun tanden laten zien. Dan kun je fluiten wat je wilt. Wat als de golem niet meer luistert? Wat als het monster zijn eigen gang gaat? Dat kan niet. Dat mag niet. Dit is een boze droom, een nachtmerrie. Mama! Mama! Ik droom! Mama, ik wil wakker worden! Mama, help! Hoor je me? Dat monster moet gestopt. Ik word wakker. Het monster. Zet het uit. Nu. Het monster slaapt, gelukkig. Maar ik ben wakker, klaar wakker. En hij ligt stil, doodstil. Maar voor hoe lang? Je moet slapende honden niet wakker maken.